Wij zijn vandaag op de Fokveedag in Sluis en we gaan eens kijken hoe het hier allemaal in zijn werk gaat. Anders gaan we stellen uit. Ik ben Tony Doren, ik ben dus 30 jaar wit-blauw fokker geweest en ik ben nu met 10 jaar met pensioen, dus ik kom enkel om als belangstellende en ben ik altijd voorzitter van de fokveevereniging geweest. Waarom wordt eigenlijk de Fokveedag gehouden? Eigenlijk is het een beetje een wedstrijd wie de mooiste en wie de beste dieren heeft in de streek. Waar kijkt u als jurylid naar? Het belangrijkste is het beenwerk van de runderen, want dat moeten ze oplopen, daar moeten ze dus heel hun leven mee doen. Dat moet goed zijn en de bevleesdheid, dat is ook een belangrijk punt. Zijn er ook prijzen? Daar worden voor de eerste en de tweede prijs worden er bekers uitgereikt. En waarom is het eigenlijk hier per se in Sluis? Vroeger was het in Oostburg en nu is het in Sluis gekomen. In Oostburg hadden we een minder mooie locatie en zodoende zijn we in Sluis terechtgekomen met meer een prachtige locatie, veel publiek en minder in het centrum van Sluis. Dankjewel voor het leuke interview. Dankjewel. Ik weet nu wat er met de koeien, kalfjes, schapen en geiten gebeurt. Tot ziens!